Er is een tijd van komen en er is een tijd van gaan. En de tijd van gaan is gekomen. Hoe voelt het? Ja, heel vreemd natuurlijk. Want het is toch een heel groot deel van je leven geworden. En ja, toch afwachten wat het dan gaat worden daarna. Dus, hoeveel jaartjes? Nou, ik ben 26 jaar aan school verbonden en 13 jaar als rector. Dus. Het is heel lang. Dat is lang, ja. Honderden leerlingen. Duizenden. Duizenden leerlingen die iets zijn geworden. Voor een heel groot gedeelte heel erg goed terecht zijn gekomen, ja. En die het aan u te danken hebben. Ik ben maar een onderdeel hoor, ze moeten het toch zelf doen. Ik kan alleen helpen om dus zodanige condities te creëren dat ze het kunnen doen. Maar ze zullen het uiteindelijk zelf moeten doen. Was het moeilijk, 13 jaar? Nee, eigenlijk niet. Ik heb eigenlijk van elke dag genoten. We hebben natuurlijk veel strijd moeten leveren. Maar ja, ik merk wel een doorgaande groei binnen de school en dat geeft een heel goed gevoel. Het onderwijs heeft heel veel problemen. Ja, en die worden alleen nog maar erger. Dus wat dat betreft ben ik niet zo rouwig dat ik nu moet stoppen. Want de komende jaren wordt het denk ik nog een stuk moeilijker in het onderwijs. Natuurlijk zijn er heel veel dingen die moeten veranderen. Wat is nummer één? Wat moet er als nummer één veranderen? Ik denk toch gewoon de waardering voor het beroep. En veel meer steun vanuit overheid en bedrijfsleven voor het onderwijs. Want nu is het alleen in verkiezingstijd echt belangrijk. En voor de rest loopt iedereen alleen maar te roepen dat het zo slecht gaat met het onderwijs. Nou, dat is gewoon niet waar. Alleen we zouden veel meer kunnen presteren als er meer middelen waren, als er meer steun was, als er een beter beleid was. Dat soort dingen, dat zou echt moeten veranderen. Gaat het om geld of om bereidheid? Nou, geld is één van de dingen. Maar het is toch vooral eigenlijk een wil om iets van het onderwijs te maken. Een visie op wat je met je onderwijs wil. Maar dat lukt ons hier op het einde niet zo goed. Want kijk hoeveel ministers we de afgelopen jaren van onderwijs gehad hebben. Ja, dan krijg je natuurlijk helemaal geen continuïteit. Hebben wij mensen op het eiland die het snappen? Ik denk dat er genoeg mensen zijn die het snappen. Alleen, ja, op een gegeven moment is denk ik de rol van de politiek te groot voor zo belangrijk iets als onderwijs. Dat zou gewoon iets moeten zijn wat los van de politiek staat, waar iedereen gewoon achter staat. En nu krijg je toch steeds weer een nieuwe regering, een nieuwe minister. Ja, dat werkt niet in het onderwijs. Het onderwijs is echt gebaat bij rust, bij weten waar je naartoe wil en kijken hoe je daar kunt komen. Zijn er mensen in de politiek die het snappen? Dat denk ik ook wel. Maar die hebben het niet zo hard voor het zeggen, denk ik. En ja, nogmaals, in verkiezingstijd wordt er heel erg geroepen dat onderwijs ontzettend belangrijk is. Maar zodra die verkiezingen voorbij zijn, is het alweer, is dat gewoon ook voorbij. Ik neem aan dat u een goed geheugen hebt. Noem voor mij op zoveel mogelijk ministers van onderwijs die u hebt meegemaakt in 13 jaar. Nou, op dit moment zitten we dus met mevrouw Vitorina. Daarvoor was meneer Jansen, meneer, hoe heet de goede man, Carlos Monk, ja? De heer Rosaria, Leeflang, dan begint het wat moeilijker te worden. U hebt ze allemaal ooit een keer gesproken? Ja, maar als minister niet allemaal. Dus niet een echt één op één gesprek of zo. Met geen één? Nee, kan ik me eigenlijk niet zo herinneren. Nooit inhoudelijk over de problematiek in het onderwijs? Ik heb er wel heel vaak schriftelijk aangekaart. Zowel naar de staat als naar de minister. Ook via DOS. Maar er wordt inhoudelijk heel weinig over onderwijs gepraat, vind ik. Dit is heel erg. Het is een van de dingen die storen, ja. Hebt u uzelf geliefd gemaakt? Dat kun je beter aan de leerlingen vragen. Ik heb er zelf wel een goed gevoel bij. Ik heb echt, wat ik straks al zei, het gevoel dat de school de goede kant op gaat. Het team is behoorlijk hecht.
Er heerst een heel goede sfeer. Leerlingen onderling gaan ontzettend soepel met elkaar overweg. Of ze nou een brugklassertje zijn of een 6 VWO. Het loopt door elkaar heen en het gaat heel goed samen. Als we u aanbieden om nog een jaartje te blijven, wat zegt u? Nou, op dit moment zou ik nee zeggen. Want ik heb 2,5 jaar geleden al aangekaart van... jongens, ik moet op een gegeven moment met pensioen. Laten we zorgen dat er continuïteit is. Laten we zorgen dat ik iemand in kan werken. Want op dit moment is nog niemand benoemd. Ja, dat voelt gewoon niet goed. Want ik denk dat de school echt gebaat is bij een stuk continuïteit. En we hebben de afgelopen jaren 2 nieuwe conrectoren gekregen. Ja, dat waren collega's, docenten. Die hebben gewoon meegelopen met de zittende conrector, waardoor die overgang ontzettend soepel ging. Nou, mijn voorstel was om datzelfde te doen met mijn functie, dat iemand gewoon minimaal een jaar, maar eigenlijk zelfs 2 jaar mee kan lopen om alle aspecten van het vak te leren kennen. U hebt iets historisch meegemaakt op deze school. Wel meer dingen, maar ik denk dat jij de naamswijziging bedoelt. Ja. Precies. Hoe voelde dat? Nou, in eerste instantie hebben we meegewerkt, omdat het gewoon een heel democratisch proces leek. Maar dat was het uiteindelijk helemaal niet. Het is gewoon opgelegd en er werd een sausje overheen gegoten van ja, school mag meebeslissen. Maar uiteindelijk was het gewoon helemaal niet het geval. Dus ja, leerlingen hebben wat dat betreft ook een hele goede les geleerd van wees voorzichtig met beloften van de politiek. De naamswijziging is opgelegd. Het was geen democratisch proces. Nee absoluut niet. Nee. Ben ik precieze getallen eventjes kwijt, maar ik meen dat 85% van de leerlingen tegen de naamswijziging was, 5% voor en 10% maakte niet zoveel uit. Iets in die orde van grootte. Nou ja, dan zou je daar als politiek toch ook rekening mee moeten houden, maar dat werd gewoon genegeerd. Dus. Wat zat achter die naamswijziging volgens u? Nou ja, er is toch een groep mensen in deze samenleving die alle herinneringen aan slavernij zoveel mogelijk willen wegpoetsen. En ik weet niet of dat de verstandigste weg is. Ik denk, je moet het verleden een plekje geven en dan verder vooruit werken. Ja, dat is voor mij het gevoel. Weet u ongeveer vanuit welke hoek het kwam? Het speelt natuurlijk al langer, vooral docenten die van Curaçao afkomst zijn, in Nederland opgegroeid zijn of gestudeerd hebben van mijn leeftijd. Die hebben erg veel te maken gehad met de Communistische Partij en zo in Nederland en die kwamen toch wat geradicaliseerder terug. Binnen die groep was altijd al sterk de roep van, hey, dat koloniale moet eruit. En ja, dat is later toch door de Pueblo Soberano opgepakt. En die leverde op een gegeven moment de onderwijsminister. En toen was het snel gebeurd. Ja. Waar was u op de dag dat ze die standbeeld hebben meegenomen? Ik kwam toevallig wel op school die dag. Dus ik heb het standbeeld om zien liggen. Maar wat er daarna mee gebeurd is, dat is een groot mysterie. Wat ging er door u heen toen u het zag liggen? Ja, toch het bekende woordje respect. In dit geval respectloos. Want ik vond niet dat dat erg netjes gebeurde. Ja. Waar is dat ding? Dat weet ik niet. Er wordt gezegd bij de aannemer, maar ik kom er niet achter. Maar u hebt mensen gezien die het hebben meegenomen? Ik weet wie het meegenomen heeft, maar ik weet niet waar het naartoe gegaan is. U weet nog steeds wie het heeft meegenomen? De aannemer die toen met de bouw bezig was, ja. Weet u hoe dat bedrijf heet? Ja, maar ik vind het niet leuk om dat soort dingen te gaan vertellen. Dus. Okay, dus, maar we kunnen wel achterkomen. Ja, dat zal wel lukken, ja. Met wat voor gevoel neemt u afscheid? Nou ja, een beetje dubbel. Want wat ik al zei, ik heb de indruk dat we als school echt een goede ontwikkeling doormaken. En doordat nu onduidelijk is wie mijn opvolger wordt, weet je niet of die ontwikkeling doorgaat of dat er opeens iets heel anders gaat gebeuren. En ja, er wordt steeds ook vanuit de politiek geroepen dat er orde op zaken gesteld moet worden.
binnen deze school. Maar dat zijn toch vaak mensen die niet weten wat er allemaal wel gebeurt binnen school. En ja, dat voelt dus gewoon niet goed. Meneer Ranze, u bent niet blij? Nee. Nee, want ik kom elke dag met veel plezier naar school en dat zal ik zeker missen. En ik vind contact met collega's en leerlingen ontzettend leuk, dus ja, dat is... Dat houdt op een gegeven moment op en dat is natuurlijk wel raar om te beseffen. Wanneer is uw laatste dag? 8 juli word ik 60. Dus. Wat gaat u 9 juli doen? Ik weet het nog niet, want nogmaals, er is niks duidelijk over mijn opvolging. Dus als er geen opvolger is, dan moet hij gewoon met het nieuwe schooljaar weer opdraven? Nee, maar dat schijnt een regeling te zijn dat ambtenaren na een 60 niet meer mogen ingezet worden. Niet meer mogen ingezet worden? En ik ben, in zover ben ik ambtenaar. Leraren, als er nog lessen over zijn, kunnen wel nog ingezet worden. Maar ik begrijp rectoren niet. Een haan kraait. Ja, ik hoor het. Wel heel erg terug in het verleden. Maar hij kraait vaker dan 3 keer. Dus, Deze kraait oneindig. Oké. Okay. Ik ben in ieder geval blij dat u toch een glimlach tevoorschijn kan halen. Want het is niet leuk om zo weg te gaan. Nee, maar aan de andere kant. Ja, je merkt dat school. Je merkt gewoon de waardering van je collega's en van leerlingen. En ja, daarvoor heb ik het er eigenlijk altijd gedaan. En dus wat dat betreft is dat wel een goed gevoel. Van dat blijkt dat zij wel zien wat je doet. Dat zij wel ervaren wat er gebeurt. Ja. Dus. Er komt een feestje zo meteen? Ja, het lijkt erop. Goed druk. Heb je uw woorden al gekozen? Nee, want ik weet niet wat ze gaan doen. Dus... En ik ben eerlijk gezegd nog niet zo'n prater. Dus, Meneer Ranzen, dit was ook mijn middelbare school. Ik heb een heel fijne tijd gehad met de heer Hollander. Mm-hmm. Ik heb het heel jammer gevonden dat de naam is gewijzigd, omdat ik een diploma heb waarvan de school niet meer bestaat. En dat voelt niet fijn. Ja, maar nogmaals, daar kan ik niks aan doen. Ik kreeg verleden jaar zelfs verwijten toen ik op het diploma de nieuwe naam vermeldde met daar... tussen haakje achter voorheen Peter Stuyvesant College. Omdat ik dacht van ja, als ze straks in Nederland komen, die mensen kennen die school helemaal niet, dus krijgen leerlingen problemen. Dan heb je een diploma van een school die niet bestaat. Nou, en die niet bekend is in ieder geval. Die niet bestaat. Hij bestaat echt. Als u 9 augustus, juli hè, 9 juli, als u gaat vissen, dan ga ik met u mee. Nou, dat we zullen elkaar niet ontmoeten, want ik ga niet vissen. All the best. Zielig voor die beestjes.